haast 1600 atleten. Dat binnen 2200 seconden steen Kleer in Raart voor de 4e editie van de Slachtenmarathon. Hier in het zwart de winnaar van 2000 en 2004, Gerrit Kramer. Hier is er weer. Gerrit Kramer dus van Bolzet. Nog een andere favoriet, deze man in het green, Raymond van Lunzen. Maar de topfavoriet is Erik Negerman. Het is een marathon en die wordt op papier nooit slecht. Dus dat zullen we 42 kilometer lang zien wie de sterkste is vandaag. En dan hoop ik in met te kunnen doen. Elke dienst zit dan Kleer en wacht het op het startschot. Maar dan komt Jan Kooistra met een onverwachte meeddeling. De bus, er komt een bus aan met de meesten allemaal en daar willen ze nog even overleggen. Roep maar even om. We stellen de start even 10 minuten uit. 10 minuten en start het? Oké. Er komt nog een bus aan vol met wedstrijdrinners die koe het paard net vinden naar Rata. Maar na 10 minuten oponthoud kunnen we dan echt los. Maar deze 4e editie van de Slachtenmarathon. Meer dan 42 kilometer draven en kuierje door de culturele etalage van uw provincie. En dan gaat de lange stoet bij 22 dwarpen Del. En gelijk van het begin al is er het initiatief van Erik Negerman in het oranje, volgend door Raymond van Lunzen van Ljouwert in het grien. En dit zijn de achtervolgers. Krijgt daarachter Paul Zwama uit Leens en Peter Bruinsma uit Nijverdal. En de boppen in beeld, daarin de 2 koprenners. En nog voor Jester Wierm pakt Negerman een Lietse vastsprong. Een meter of 10 op Raymond van Lunzen. De Ljouwerter rent in zijn eigen tempo, is voortgaan op een tijd van onder de 2 uur en 30 minuten. En dit is vanzelfs ook de slachten, terwijl het drek rinnen. Het is nou droeg, maar het had behoorlijk ruimte en dus is het oppassen. Het is glad. De Negerman kan goed uit de voeten. Het is echt een goede crosser en dus de absolute favoriet. Fjouwerelien voel hij uit na 23 kilometer met kramp. En dit hier had hij maar 1 missie. Als eerste omkomen in Jesterbjerm. En dit is de eerste vrouw, Mariska Kramer van Drachten. Had nog een keer de berenloop van Skiel gewonnen. Had een PR op een marathon van 2:34. Dat had ze roen verliezen hier in Philadelphia. En ze zit in een groep van 4 man. Kijk, daarachter zit de 2-vorige winnaar van de slachten, Gerrit Kramer van Bolzet. Maar al op respectabele afstand van koprenner Erik Negerman. Want die had na 15 kilometer als zo'n 4 minuten vastsprong op die groep. Gaat hier hoe de eerste van 2 bregen de slachten tillen. En heel waai bij Cubaat na 21 kilometer noteert hij 1:26. Daarachter dus van Lunzen, de nummer 2 in de wedstrijd. Maar dat gaat mij, de nummer 1, mijn Negerman, wordt Lietser. En dit is Mariska Kramer. Zij rent heel knap op de 8e positie. Maar hoe gaat het dan varoon bij Erik Negerman en Raymond van Lunzen? Die moeten weer een stuk draven, oer het gas. En dat is het specifieke terrein voor de crosser Erik Negerman. Maar Erik Negerman had het dreig. Ben je er bijna? Oh. Ja. Ik ben er bijna, Suiter. Nou ja, dat is net hier in Dolsa. Nog zo'n 6 kilometer voordat hij de finish had in Jesterbjerm. Maar de vastsprong op Raymond van Lunzen is weer groeid ta een dikke minuut. Erik Negerman is dan dwanden met de laatste kilometers. Richting Jesterbjerm. Wat er boppen in beeld bij die tour, daar ergens luidt de finish. En dan kan het Negerman net meer ontgaan. Het parcoursrecord zit op namen van Alex van der Meer. 2:28.0 zoon. Daar komt Negerman net aan. Maar Erik Negerman wint wel de 4e editie van de Slachtenmarathon. Maar oh, wat had hij het zwierhoorn. 5 weken terug toen ging het met 10 vingers in de neus. En vandaag kreeg ik 1 vinger in de neus. Dat was echt... Het is 42 kilometer op 37, dan kreeg ik weer een klein dipje. En dan, ja, dat moet je dan toch zorgen dat je niet te veel, niet te diep gaat. Nou ja, dat lukte gelukkig. Dus ik ben blij dat ik er ben. Dan naar de eerste vrouw. Mariska Kramer is dat van Drachten. Zij finisht in 2:41.36. Vjocht nog even Jan Kooistra in de jerms. En dan gaat ze terug het lint. Toch wist Mariska Kramer net van tevoren wat er mogelijk was. Ik wist ook net hoe die dreksteken erbij lagen en hoe het dat de wind zou wezen en hoe mal het maar draaien verder gaan. Nee, dat had ik wel loslaten. Nee, hè, daar ben ik net mee bezig. Dat vind ik naïef of weet wat.
Dat is mij wel een nieuw parcoursrecord, als ik het zo goed zien heb bij de vrouwen, maar 42. En zo is hij de 30 worden, maar ja, dan was eerst Jan Kooster in die jaren springen, hè? Ja, dat jij erbij. Het kost seconden. Hey, wat Jure seconden. Ah man, hou op. Wat maakt het mij dat nou uit? Even lekker bij Jan Kroep. Hey, lekker bezig. Ja. Top. Dank.